Goedenavond. You're welcome. And we keep in touch. Okay. Hi, Erwin Thuis, Blackbox.tv. Ik ben live in de uitzending, ik zeg het er maar eventjes bij. Met wat voor gevoel staan we hier, 20 jaar later? Een dubbel gevoel, hè? Het is enerzijds weer blij dat er zoveel mensen weer komen. Dat er een jongere generatie is die het gedachtgoed wil opnemen en doorgeven. Leven Rotterdam is er ook heel belangrijk in. Maar van de andere kant blijft het natuurlijk wel herdenking van zijn sterfdag. Op 6/6 is hij overleden. Dus dan heb je een dubbel gevoel. Een dubbel gevoel, je mist de mens. Ja. En als politicus mis ik ook de vooruitziende blik die hij had. En ik denk, jee, alles wat we meemaken. De wachtlijst in de zorg, de veiligheid, de migratie. Oh, wat hebben we zitten slapen eigenlijk. We hebben het vaak over de erfenis van Fortuyn. Ja. Politici die zich vaker durven uitspreken. Maar wat is nou de erfenis van de gebeurtenis Fortuyn? Wat heeft het nou werkelijk veranderd? Nou, de broer Simon Fortuyn heeft wat keurig uitgelegd. Hij zegt, kijk, er is een periode voor Pim en na Pim in de geschiedschrijving van Nederland. Kijk, je kunt zeggen, Nederland heeft zijn onschuld verloren in 2002. Ook hier gebeuren dingen die we dachten, die gebeuren alleen maar elders in het buitenland. En de analyse die Fortuyn al losliet en het doorbreken van politieke correctheid, dat was toen hoog nodig, is tegenwoordig nog steeds nodig. Want de meeste mensen, kijk, politici en ook journalisten vragen zich af, hoe komt het nou dat er onvrede is? Nou, dat is niet zo moeilijk om uit te leggen. Het is niet alleen die politieke correctheid, maar het gaat zelfs een stapje verder. Dat is, wat ik nou zeg, de verborgen agenda's. Niet eerlijk zeggen wat je bedoeling is. Laat ik een heel onschuldig voorbeeld noemen. Dan merk ik in mijn omgeving, in het Groene Hart, de Partij van de Dieren, die altijd is voor het milieu en de dieren, is ineens voor woningbouw. Huh? Dan denk je, ja, als je even doordenkt, dat komt omdat de boeren moeten verdwijnen. Ja. Dat is dus de verborgen agenda waar burgers boos om worden. Ja. Maar het is ook zo, hij vertegenwoordigt een rechtsgeluid. En ik heb het over de erfenis van de gebeurtenis Fortuyn. Mm. Dat rechtsgeluid is er nog steeds. Maar wel radicaler geworden op de een of andere manier. Ik heb straatvragen gedaan laatst, voor dit kanaal. En wat ik vaak terughoor is van, we vinden dat rechtsgeluid, dat spreekt ons nog steeds aan. Maar bijvoorbeeld bij een Wilders of bij andere politici, soms slaan ze door. En bij Pim hadden ze dat gevoel niet. Hoe verklaart u dat? Nou, omdat de basisgedachte van dat de wereld nog steeds wordt verdeeld in links en rechts, is al fout. Kijk, wat het bijzondere was van Pim Fortuyn, is die zei van, Pim voorspelde eigenlijk de ondergang van de Partij van de Arbeid. Hij zei, de sociaaldemocratie heeft geen toekomst meer na de val van de muur. Hij voorspelde de ondergang van de christendemocratie van het CDA. Hij zei, na de secularisatie, in normaal Nederlands de ontkerkelijking, zal de christendemocraten gaan verdwijnen. Het liberalisme zal hetzelfde zijn. Want voor jonge mensen, als ik naar u kijk, vind je het normaal dat je vrijheid van meningsuiting hebt, maar daarom ben je nog geen liberaal. Je vindt het normaal dat er sociale voorzieningen zijn, maar daarom ben je nog geen socialist. En dat is het verhaal van, we zijn niet meer klassiek links of klassiek rechts. Wij willen gewoon die kernwaarden doorgeven aan onze kinderen. Die kernwaarden van de moderniteit. Want Pim, wat is dan die kernwaarde? Dat is die vrijheid van meningsuiting, gelijkwaardigheid van man en vrouw, homo en hetero, de scheiding van kerk en staat. Dat willen wij doorgeven. En dat is waar het om gaat. En daarom is, als je alleen maar focust, wat Wilders doet, op een anti-islampartij, dan heb je het niet goed begrepen. Dat is niet het kern van het probleem. Het is migratie wel een groot probleem, maar Pim Fortuyn zei, de islam zal net als het christendom door de wasmachine van de verlichting moeten. En dat is een heel ander verhaal dan zeggen, de islam is achterlijk. Dat is uit zijn verband gerukt, die opmerking. U heeft heel nauw met hem samengewerkt, heel lang. Kunt u ons een idee geven van hoe hij met de situaties van de afgelopen jaren had omgegaan? Een coronacrisis en nu de situatie in Oekraïne. Nou, de coronacrisis, dat gaat er bijna een luikje open bij me. Pim was ontzettend begaan met de volksgezondheid. En wij hadden in onze fractie door hem nog aangetroffen. Dus kom niet met de LPF geen goede mensen had. We hadden de voormalige rector magnificus van Maastricht, professor Vic Bonke. We hadden een cardioloog, Fred Dekker. We hadden een longarts, Gerlof Vukema. We hadden een anesthesist, Zwonar. We hadden een fractie vol met specialisten. En die fractie zou korte met hebben gemaakt met dit coronabeleid. Want dat klopte voor geen meter. Want dit coronabeleid stelde niet de patiënt centraal, maar de bescherming van tegen de uitbraak van het virus. En dat kun je niet tegengaan. Net als je een verkoudheid ook niet kunt tegengaan. Je moet de mens beschermen. Dat maakt een enorm verschil. Of jij als arts zegt, ik ga u beschermen en kijken wat ik kan doen. Of dat je zegt, van, ik ga kijken hoe ik die epidemie kan indammen. De epidemie in Damme is interessant, is leuk, maar dat is alleen maar een
middel om het doel te bereiken dat de mens niet ziek wordt. Maar hoe help je de zieke mens? Nou, dus die coronacrisis zouden we echt anders hebben aangepakt. Ik denk dat er op dit moment veel behoefte is aan een soort van de-escalerend geluid in de richting van Oekraïne-Rusland. Ja. Had hij daar een rol van betekenis in kunnen spelen? Ja, ja, dat is eigenlijk, ik ben natuurlijk oud-defensiewoordvoerder. Ik maak me ook daar grote zorgen over. En het is zelfs een schok voor mij dat terwijl ik eigenlijk van mijn bijna 50 jaar van mijn leven altijd de NAVO en de Amerikanen heb gesteund, dat nu de conclusie komt dat de NAVO en vooral de Amerikanen helemaal fout zitten. Die gooien alleen maar olie op het vuur en hebben mogelijkerwijs zelfs deze oorlog uitgelokt. En, het is, en dat is echt schokkend voor mij om te constateren. Kijk, de Amerikanen hebben, onder Trump is dat even gestopt, hè, maar de Amerikanen hebben de Oekraïne bewapend en aangemoedigd de afvallige provincies terug te veroveren. En Poetin is zo stom geweest om dat voor te willen zijn. En die had gewoon een maand moeten wachten, dan had de Oekraïners de aanval geopend. En dan was hij niet de gebeten hond geweest. En nu zie je dus, nu is hij uiteraard, want ik praat hier absoluut niet goed wat Poetin doet. En ik vind het schandalig dat je een land aanvalt. Maar de NAVO in het algemeen, en vooral de Amerikanen, hebben hier echt olie op het vuur gegooid. En als je erin verdiept met kennis van zaken, dan zie je dat ook aan de manier hoe het conflict verloopt. Dan zie je als zo'n kruiser de Moskwa tot zinken wordt gebracht, dan weet je dat de NAVO daar geholpen heeft. Dan weet je, als de Polen geen gas meer krijgen, dan weet je dat de Poolse radar de Oekraïne in de gaten houdt en informatie doorspeelt aan Oekraïners. Nou, dat maakt de Russen natuurlijk alleen maar bozer. En dat is, vind ik, ja, als LPF, zeker onder Pim's leiding, want Pim had niets met inmenging in andere werelddelen. Die zei, ieder land moet op zijn manier zijn recht zien te vinden. De verklaring van de recht van de mens is heel belangrijk. Maar we gaan niet dwingen in Bosnië, we gaan niet dwingen in Afghanistan daar op te leggen. We gaan de mensen helpen zelf de weg te vinden, maar we gaan daar niet de politieagent van de wereld spelen. En dat is wat je nu ziet. En dat gebeurt wel. En dat vind ik een kwalijke zaak. We moeten dat beter respecteren. Absoluut, ja, zeker. Tot slot, even los van de politiek. U heeft hem al goed gekend. We staan hem om te herdenken nu, als u naar dat beeld kijkt. Pim in één woord, één zin. Wat voelt u? Nou, één woord is te weinig. Doe ik hem oneer mee aan, als ik maar één woord voor hem zou hebben. Nee, het is de beste premier die Nederland nooit gehad heeft. Dat is toch wat mij het eerste bij mij opkomt. Hartelijk dank. Graag gedaan. Pim Fortuyn.